Het zijn allebei de hele mooie honden, maar je moet er één kruising van mij zien. Dan krijgen we een bastaards. Het boodschap is duidelijk. Blauw van de wetterhoen oor. Er lijkt liek wel een plan van de Vereniging van Stabij en Wetterhoen om de wetterhoen met 6 orenrassen te kruisen. Er zijn weinig wetterhonden meer, dan 1800. Hij is vrij zeldzaam en ze willen eigenlijk een oorsoort hoen erbij hebben om vers bloed te krijgen. Een Labrador Bigelix. Een Labrador, dat is een van de 6 soorten die ze gekozen hebben. En wij zijn als groep daar gewoon op zien. Het lijkt gevoelig bij de bezitters van wetterhoen. Een hoen die het van alles kent. Waken, jijen, watje, mollen vangen. En met een eigenzinnig karakter dat door kruisingen met orenrassen verlengd wordt. Waar mij het meest benauwd voor binnen is dat de hoen gewoon zijn karakter verliest. Het is een eigenwijze hoen. Heel standvastig, liekwichtig. En ja, het is gewoon een stukje Fries cultureel erfgoed. En dan ben ik gewoon deer benauwd dat we dat verliezen. Dus moet er wel wat gebeuren, zeggen de hoenenbezitters. Bij een Lietse populatie is de gevaar voor inteelt. Deze wetterhoen binnen Bigelix haast alle jaar familie van elkaar. Daarom is er een alternatief reddingsplan betocht. Wij hebben de boerenwetterhoen, dus eigenlijk een wetterhoen zonder papieren, een kruising, daar ben er ik nog genoeg van. En dat is een beter en gezonder alternatief, want dan hoor je de hoen. En vooral het karakter van de hoen hoor je bestaand. Intussen binnen 2 Kamerleden vregen om in Den Haag op te komen voor de Friese wetterhoen.